Het lek ontstie op de eerste verdieping van de winkel. Het weer toen nog een rietsel wat er aan de hand wie. Nou, juist meer toen werd ik op een gegeven moment roept er een medewerker van u dat er een collega van u onwel was weer in de kantine. Daar ben ik toen naar het gegaan en samen met haar en nog een andere medewerker hebben we gezien hoe de situatie daar wie. En ja, dat liep toen net goed, maar we konden net echt terug in de gaten krijgen. Ja, wat is er aan de hand? Daarop bellen Steginga 112. De brandwacht die meetings en zegt dat het om koolmonoxide ging. De ambulance weer de doe ik al en het personeel constateerde dat het net goed ging met de medewerker. Ik en andere medewerkster die werden toen ik onwel werd. En daar is hetzelfde maar gebeurd. Heb ik naar buiten gebracht. En daar ben zij toch de ambulancechesten verder geholpen. Uiteindelijk binnen 2 medewerkers meenam naar het ziekenhuis. Ze kregen zuurstofmaskers op en er is bloed bij haar naam. Ze ben in Tusken weer thuis. De stikkende cv-buis is gelijk compact. Er een brandweerman die met zuurstofmaskers naar binnen gegaan is. En dat al je hersteld heeft. En toen hij ze al je metingen niet kreeg zo lang dat ze kon zeggen, hey, de lucht is hier weer veilig om te vertoeven. Ze hebben luchtcirculaties op gang gebracht met windblowers. En op die manier hebben ze de verkeerde lucht eruit gebracht en de goede lucht er weer in. En wij hebben natuurlijk nu koolmonoxide detectoren geplaatst om deze situatie net weer nog een keer te kunnen maken hier op de zaak. De winkel is goed gewoon weer open. Hoe het al hier koe is voor de winkeleigenaar net duidelijk. Ja, dat is apart. Ja, vooral dat je net weet hoe dat kwam is, steek je zelf ook machteloos daarin. Maar direct is er goed onderhoud pleegt en de situatie is nou gelukkig weer stabiel en goed. Dus we kunnen hier weer veilig met z'n allen wezen.